zijn multicultureel. Ja, la sana Martina diaspora. Professioneel en informatief, ook op social media actief. The Power Station, 96.3 FM. Radio SRS Suriname, interactief. Ik luister graag naar SRS. Bestel de Double Fonddeal in al onze restaurants of via de Popeyes Delivery app. Elke zaterdag en zondag. Dubbel plezier met 4 stukken kip en 2 side orders naar keuze voor 1 aantrekkelijke prijs. Levering tot aan huis of op kantoor is gratis. Bij besteding van 250 SRD en meer. Zie onze FB-pagina voor meer info. De Double Fonddeal. Elke zaterdag en zondag in al onze restaurants. Love the chicken from Popeye. Ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae. Dajo nanae. Mi dajo goro yenwae. Dajo nanae. Anana kemenitie dondru buzu kuminitie. Akemenitie gronta pu pipri ankara buzu kuminitie. Fukribia sonu matabi bagoro mindiva benki winitie. Dari adem bifo tata basi balai bashayenga nga bashapia. Dede ukumbalua matadei. Anontonu, anonfrang. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tade natina baby brother wankara kuminintie. We troki manja usukuro bikoro abaje ponu manafu bigitrika. Tade nasi kai kemeniti ado provodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajo nanae. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Dajo goro yenwa. Dajo nanae. Tare. Ukopizonu kopija. Ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminitie. Dajo nanae. Zafona bromanu, zafona brotando. Tade ufanuva, mainu ampe lali. Dajo nanae. Ajami dajo nanae. Tidemi dajo goro yenwa. Dajo nanae. Dajo nanae. Dajo goro yenwa. Kedwama. 20 juni aanstaande is het Vaderdag. En vader maakt u blij met gezondheid. Een gezond cadeau-ideetje is het Agroonkang Vaderdagpakket. Agroonkang, de kracht van het groene kruid. Een 100% natuurlijke boost voor uw superhealth. Bel en bestel nu uw Agroonkang Vaderdagpakket op telefoonnummer 862-3721. Dat is 862-3721. Uw Agroonkang Vaderdagpakket bestaat uit 1 tumor- en prostaatremmer, 1 weerstandverhogende kruiden thee, 1 vitamine C+ en een extra Vaderdag cadeau. En dat voor slechts 400 SRD. Nogmaals, u belt en bestelt op 862-3721. Voor meer info bezoek de webpage op www.agroonkang.com. Agroonkang, de kracht van het groene kruid. Product van het Winti Instituut Kulie Akata uit de hand van traditioneel genezer Tabassi Ramon Maknak. Yes, en met uit de hand van Tabassi Ramon Maknak krijgt u ook een Majausu met een in de hand. En dat gaat u zo horen. Het is vandaag zaterdag 29 mei 2021.
En het thema van vandaag is beter één vogel in de hand dan 10 in de lucht. En dat wil zeggen prefo anintra betra achorobi. Zeg de apokugado. Juist. Dribi mikmis dong prefo kwiti. Ja. En dan weet u gelijk dat u helemaal goed terecht bent. En ik hoop ook dat we in Amerika goed te verstaan zijn nu. Want daar liep het even online. Ze laten het maar weten, hè? En, Op de app. ja, we doen ons best. De ICT-mensen van SRS doen ook hun best. En, om alles weer goed te laten werken. En ik hoop dat het inmiddels gelukt is. Goed, ik wens u een hele fijne uitzending. En ik geef het woord gauw aan Tabassi Ramon Magnak. Zo, Ja. Zo, ik wil groeten en ik groet Ja. vanuit alle 4 windstreken in naam van de heer der legerscharen, we Baru Odi. Obaro bla, na inuan tando di hankraminto, inuan pipi di hankraminto, inuan kotokoi, abromaini. Inuan dompo mama bro, inuan dompo tata bro, tandanga ne fundana kedwa man kedwa posasi an kempono jima. O pekinintra dawo, o pekijinta fa fraduba, we barodi, we barobra, mis pro hankra, farawe habra busu kishi busuru na waudani, aweti mandani kete kesumche pasankara bobi, we barobla tu, u barobra na aladdin bijiman fa kondre, de dak bijiman de leiders fa kondre, niet die aan iets leiden, dan dat die wasari odi, maar sterkte we zijn godape, dan zij lei, bijiman, bijuma, chiwanga, jongwang, zij lei, want udenwal bijna kan consult leiden state. Ja, ja. En daarvoor nu haal een tekst aan uit een heilig boek, want u weet dat wat gesteld is. De Kersekeshuman is daar als heilig schrift van Winti. En we gaan daarvan in Afrika. Er was zoveel gedoe vroeger over Rooms-Katholiek naar de stromingen die ontstaan uit kerk, de kerk, toch lukken in kerk komen, maar lom sutan dat de Bijbel ta Bijbel. Maar ergens moet het beginnen, dat moeten we beseffen. Maar ik wil uit de Bijbel een bepaalde tekst halen, een aantal woorden, een aantal opmerkingen. En daarbij zou je aanvullen met Niets is nieuw onder de zon. Alles wat is al eens geweest. Juist. Alles wat er is, alles aan de ben dekaba. En winti ben voorspeld in san die stukba. Nou, het was na je betaki voorzien. De profeet ben profeet. Nou, de basis aan bende. En wanneer den bigi basis aan bende, wanneer den bigi profeet, ben tak den tori sa we shiti den na dei epsa. En daarom haal ik het. Ik kan zo de klassiekers me kan halen bepaalde sandapeji uit, maar me halen toevallig uit Bijbel G, dan je verstampe ude. Daarom moet ik prefan in tabeta chorobi, pref kweti betem idrif misdon. Pref in hoor yang not bezig of in een strekje niks aan. Beter toch je op wat richting. If na spoiti o tike van na spoiti o tike, if na dressi o dringe van no dressi o dringe, if na gado o beje van no gado o beje. Maar pref not die doen aan die kan de probaat gaan naar den trouwang. En daarom we proberen vanuit het geestelijke, het een religieuze van onze bril uit bekeken, proberen we onze boodschap naar jou te brengen. Weet je, boodschap komt via een leerstelling naar YouTube. Dus nu halen we jou aan, daarom de koe, ofara, we verstaan atori samecha konja zo, ja? En anomiwa, dat is mijn volk en is mijn essentie kon en dan vond ik het nodig om dit te zetten voor jullie. Willen de mensen alvast luisteren? Bakarat dat we kan gaan poco de taka semtori. Ja bro, je bent al afgestemd, ik zie het. En wij zijn ook al afgestemd. En ik ga dat nu voortlezen, ja? Maar de epetan komt op haar telefoon toch? Dat is een... U moet letten, look op satide na dei. Dan
Waf ding hele bukan alla regime respecteer na grondtapu. Daarom gaat op bigiso verschillende manieren om te aanbidden. Boydens maar zei go buiten den boekje. Alla zei ja ogrimang. Zelf denk alla kerkie, alla religie abis maar zei go buiten sporen. Zelf de wet zelf in Kodak land is koutu. Ja, bij wijze sporige agenten of militairen die go in de fout. Of wie dan ook. Of regeringstoppers. Dus het is maar om content dat ja, maar je leest van zijn uit. Nee, Sambung onderzoek alles aan Gadotaki en Horabung eruit. Onderzoek alle dingen en behoud slechts het goede eruit. En dat doen we vandaag ook. Isap sa bukuteju, dan lukuti de na deze ipsa. Amos 8, vers 13, nee. Ik ga naar Jeremia 16, vers 9, denk ik. Ik haal steeds zinnen eruit, hè. Huwelijken zijn zonder feest. Huwelijken zijn zonder feest. 9. Meharji uit 16, Jeremia 16, vers 4. Mensen zullen sterven aan dodelijke ziekten. Megona 16, vers 4, Baka, vers 4, Jeremia. Volgens mij Jeremia 10, vers 16 tot 4. Volgens mij. Ze zullen niet kunnen rouwen om hun doden. Ze zullen hun doden niet kunnen begraven. Wanneer je dit aan het heeft gezegd? Jeremia tegen Baka. Ze zullen niet naar het huis van verdriet gaan en zal geen sympathie tonen. Sumamangono takje gehoor biji rouwdienst na de rouwsani. Alex sympathie no de inomanshi de tide. Het is verboden om naar een feestviering te gaan. Nog ding, regelsang, regering poti, terecht apoting. Voor beschermen moest er even. Kom mijn volk, ga uw kamers binnen en sluit uw deuren. Verberg u een poosje totdat de woede voorbij is. Betekent was aan atibrong. En je verbergt je naar lockdown. Dus om Archie aan de regering naar lockdown. Alleen me bent dat kan de gewoon strak toe. Wichi. Strak. We go me bent dat king. Maar ja. Me aan no God of Sabalas aan toe. Maar we schrikken ons aan wat de leiders nu zeggen. En Jeremia 2, volgens mij tot 11, volgens mij. De trots van mensen zal vernederd worden en verheven zullen vernederd en verhevenen zullen vernederd worden. Dat in Lukuina Pisifus Masang denkt dat no of Smasang hoorden ze even wat voor het toren. De ne Luku trouwang, en dat kan de sikino nakde of kan de pinano nakden ete, maar Gadeteji, de trots van mensen zal vernederd worden en de verhevenen zullen vernederd worden. Daarom was uw handen zodat ze niet doodgaan. Was uw handen zodat ze niet doodgaan. Even lukken aan die alles bij elkaar bekeken, Hans. Ja. Dan laatste tijd met Mohana. Ja, was doodgaan, nou, adjestaki. Maar niet iedereen kent Mohana. Hè? Het staat voor Monty. Voor mondbedekking. Ja, handen wassen en zo. En tenen was je aan. Ik kan dit, ik kan kisasiki toch. Dus alles wat nu gebeurd is, was al lang bekend dat Aukong. En ook de nanga sobero kobesoru. Trouwens, jullie zijn het een jaar ervoor, 2-3 jaar, dus bij voorspeld dat we onder de kamp nakata. Ja, en al de dagen daarvoor en ertussen. En hoe het zal verlopen. En eens waren een paar notabelen, waarbij Ubetikwa Marki, weet je nog, achteraan. En toen heb je dat het zo erger worden. Juist. Utiking Atrawitje Bakar waren notabelen erbij. Niet tijdens deze regering. Dat het erger zou worden, maar dat kort daarna verkiezingen komen. Maar ja, onder de jachtig politiek, maar als religieuze reden, dan geef ik dit even mee. En aan de hand van Attaki, daarom liever iets dan niets. Ja toch? Ja. Dan we alvast naar een eerste pokoe.
Wa eerste poku en dan mijn vertaling. Volgens mij gaan naar poku, meneer Hans. We condoleren. Juist. Wilt u de condolences even voorlezen? Ja, ga ik zeker doen. Want toe bigisma uit de Medegwe en zijn bigisma's van onze een van onze Leden. juridische lid Ja. en een van onze geestelijke lid. Leiders, ja. Ja. Ik begin met het eerste bericht. Okosudi di Okosoba, Chokumana Jeusa, Dasabi Kontono Abi Abraduman. De Almachtige heeft gegeven, de Almachtige heeft genomen. Zijn wil is wijs en heilig. Zijn wijsheid is niet te evenaren. Dat komt uit Kresekre Soumani, hoofdstuk 11, vers 16. Met oprechte deelneming betuigt het Tabasiraman Maknak Winti Instituut Kunya Akata zijn innige medeleven met ons gewaardeerd lid en onze juriste mevrouw Sherifa Berghout en natuurlijk ook haar moeder. Wij condoleren hun met het heengaan van hun dierbare oma, mevrouw Martina Tine Palamtak. We wensen Sherifa en alle nabestaanden heel veel sterkte met het verwerken van hun verlies. Wees getroost door de vele mooie herinneringen die u zult bewaren en koesteren. Namens Tabasiraman Maknak en zijn gezin en het Tabasiraman Maknak Winti Instituut Kunya Akata. En dan hebben we Tweede nog overledensbericht. Juist, nog een Want bericht. ons schrijf is geconfronteerd naar de maar zijn bigismas, Ja. maar notak daar dan de bewoens dede. En wat u zojuist uit de Bijbel heeft aangehaald, gaat u, een van die regels gaat u nu herkennen. Na Safonintie danana en betifa akoko fu pipli sabobi. Door ons nederig en godvrezend op te stellen, ervaren wij zijn genade. Ja, is letterlijk vertaald. Ook uit de Kresekre Soumani. Dit is uit de Kresekre Soumani. Juist, maar wat u heeft gelezen was uit de Bijbel. Ja. Met oprechte deelneming condoleren wij onze zeer gewaardeerde Bassie Jenny Plak met het heengaan van haar dierbare oma, mevrouw Hermine Schuurman. Wij wensen alle kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen en alle andere nabestaanden veel sterkte toe met dit verlies. Mogen goede herinneringen het grote verlies verzachten. Namens Tabasiraman Maknak, zijn gezin en het hele Winti Instituut Kunya Akata. Ja. Oké. Nou, dan taki sabi konto na Barbara Juma Chokoma na Josa, dan Okoso di Okosoba, sabi konto na Barbara Juma. De Heer heeft vergeven, de Heer heeft vernomen. Zijn naam is wijs en heilig. En die zij geprezen. We hebben geen oplossing daarvoor. Er is een tijd van komen en tijd van gaan. Als je niet wil doodgaan, moet je niet hebben geleefd. Als je niet wil dromen, dan moet je niet slapen. En alhoewel ze op gezegende leeftijd zijn ingegaan, maar je vult dat nooit. Je kan dat nooit vervangen. Het is een verlies als een verlies. En je komt er, naar veel sterkte ook wensens, maar noem in deze. Dan we gaan keihard door naar met het eerste lied, hè? Ja. En we gaan... Nee, even. Ja, precies. Nieuwe actie, een prijsvraag. Ja. Voor het idee. En desma kan bel kon actie dat de ben kiesprijsvraag. En dan met Bashi, met Shell moeten jullie in contact zijn. Een prijsvraag voor het idee. Mi wan sabi sang ekot ala krutu. Dus die hoor wan krutu, volgens a winti-religie. Te hoor wan kruti duwa winti sani ala winti man ek kan serf winti man so winti uma musab den fin tori dissident de kniepjes suma ekot akrutu uiteindelijk suma e beslis akrutu dat asa dis akoti en atabja if you know apis dati akaba if you know abeng akaba de Amerika abe in den werks in den juridisch systeem suma ekoteng Abuanen die de algemeen maar na nen dat de bedoel maar toch na een systeem dat de bedoel winti abe if you know sabing like winti sma of winti tuma of winti uma dan de gewoon volk meneer taki maar jusan de na do im sabing het is een must dat die sabing im sab bepaalde vaktermen sowieso jongens in normaal begi teka bada begi dat de aangenomen in a certain periode. Als je pura ogra, als je beetje voor kolok, als je beetje voor genezing, als je beetje voor krachting, als je beetje voor een misstap vooral. Vooral wat misstap, daarna apistate ko in.
Sumaning. Sana lichaam in dat van den karing. Ano wansma, maar na sumaning. En dan met jiden kumanti ma om heen, dat in jaje penti. Oké. Mooi. Dan gaan we nu naar het eerste nummer wat we voor u willen En die afdragen. nummers ga ik ook zo'n beetje... U gaat uitleg mogen- geven, toch? Ja, later mogen de mensen bellen van zo. Want zing je dan, ik noteer dat. Zing je vast, zing je de raki, notering. Want na een uur zo, Ja. de laatste half uur gaan we dan... Luisteren naar die antwoorden, hè? Ja, dan gaan we met de mensen op de telefoon en Ja, zo. want er wordt meteen al gebeld. Maar Ja. de vaste luisteraars weten dat we altijd na de klok van 2 uur... Beginnen met gaan we- praten. Ja, precies. Oké, aboom. Oké. Thiago, eerste lied. Het heeft veel met de tijdspanning te maken. Je mag noteren, Aximisana Asimi. Nami, visitante is in ja, zo tante Greta. Zo moet je 85 zijn. Was mij was al meer dan 80 toen al met haar als je baby zit in Nederland. Niet paniek hier. Dus ook moeten uit haar broeder vinden. Van cultuur. Zo, wat gaat zo? Ja, het is opgelost. Ja. Oké. En als je zei hier Januari ladi en is maar interesse dat ik sap morgen voor dan in ataki dan misakisi wang wang telefoon liever dat me leggen uit taki aladi na zo sani en dan me leg je boom moro finisasi etaki. Ja? Ga naar de volgende aladi voor mij. Yes. En zo aladi zing je hier en no. Oké. Sane kom. Het is waarschuwen naar de tijdperk die we zijn. If we nog doen, we ook moeten naar Jugu Saudi, want we hebben opvoeren oorlog op dit moment tegen een ziekte. Vandaar dat ik deze en Aladi is behoren tot de lucht gehouden, de hemelse gewesten. Dus vandaar dat ik dat aanroep. We beginnen, maar we beginnen als soort zijn.
En weerbij wordt de wind aangeroepen, of engel of Anjuma. Hoe je het, ik hoor mezelf niet. Ben ik te horen? Ja, maar als ik het te luid zet, gaat het Oké, ja. piepen. Ja, waar voor stappen te ondernemen, want er komt iets op ons af. En er is veel dat op ons afkomt op in deze woelige periode per wansiki eridier na grondtapu. Ja. En daarom is meek tot God, ik kan bedje dat God, maar God op een tussenpersoon zei je bedje, commit en zoon, commit eng. En zo, daarom ik weer bedje via Allah die God. Want engelen zijn engelen, maar goden zijn goden. Het is een verschil tussen engelen en goden. Want Godheid is permanent aanwezig om een bepaald gebied af te bakenen en te beheren. Maar engelen komen om boodschappen te brengen of om permanent beslissing te nemen. Pap, brief, klaar, een engel gwebaka. Dat is het verschil. En ik vind zin je moet een commandopost voor soldaten blijvend, of een politiepost blijvend. Maar je kan ook een special eenheid go. Of een speciale iemand gaan, een speciale agent, om iets te bewerkstelligen, iets te handeling om rust te brengen of kordaat daarmee af te rekenen. Ja. En dat is een commando-eenheid. En zo handelen engelen. Engelen komen en brengen Gods zang. Moro gado aida engeletje wat einde kon eraan. Vernietiging of wat. Want God is goed, maar wanneer hij boos is, komt de duivel niet eens in zijn buurt. Wat een fury betreft. Fire nanga atibrong. Gado na gado. Let's God be God. En hier met tante zingen, is er nog eentje van Preforo? Ik denk het wel. Even, ja, we maken alle drie zingen. En dan moet ik hier een bigisma in attent voor Malena plak. Want mijn tante is die nou op den 80 zoveel. Attent die Malena plak de kwetje me. Zijn we konden dat maar die snap je jongens maar dat de leer heeft Malena plak. En dan wanneer maar samen zingen naar Malena plak dat na madeli dan moet ik hier van zingen die Allah die zingen sisi. Ja? Dus de hier toch een ching verschil maar mijn tante is met de zingen man dus abed we toe boom. Dat ik heb den bigisma dat toe. En mi kwetje door den bigisma dis toe. Madeli ma Lena plak. Zij waren net als zusters zo. Samen is maar het zingen. Dat toen ze mooi sting, maar het inhoud naar een kracht hebben daarin. Je kan nog deze zetten van Tante Greta nog kan je zetten. Volgens mij nog één. Van die Aladdin. Ja, komt. Alhoewel nee, dat is deze. Apoku. Ja. Ik zei je al. Het moet klaarstaan. Dit is Madeli. Oh, daar is het dit. Dit is even aanhouden, Hans. Dit is Madeli at deze kaliber van Malena plak. Na bombijis mij van ben daar op 100 zoveel jaar Malena plak en dan 16 ba. Dus maar is na bigisma en dus maar is mi committee. En daar in jaren na sem alla die singi de singi. Dan jaren van adrong e pridape. Van waka en van asmai charing echt bigisma was voorzien op tonen na die sang dat die maar je tak nou sting ekari was maar ja wat je krachtig ekari. Niet dat aan Tante Greta doe onder Tante Greta na mooi sting abe sabi asap singi Tante Greta de etena libere asap singi. Den nef of mi de archi saps over suma metaki. Na mi pap chine bakabusisma. Dat bakabusi dan bakabusi. Maar dit is na Madeli sambe singi samen na Malena plak. Heet ik go. Is na fosting torio yere da. Kolait. Majalado jama jama o mi ajama pira.
padrong, mensen. Gooi op. Dati wan taki, a drong of as vaak kotidja, na bliksem eiduna, dus a donderslag. Is een dondergod. Aladi anuang prijsan nexans, sans mij denki. Efu actie, dan ik mijn nummer 1, 2, 3. Dan me legu uit precies saden singe want ik wan fruang. En je sa is dat ik voor kromanta ladi voor je voor jaman pila. Dus na Madali singi. Madali is veel ouder. Als ze leven was ze stok oud en koud. Zou ons oudje zijn. Zoals Malena plakt de demordens. Maar dus die verder de begwena sani. Maar ook tant Greta is van groot kaliber hoor. SS. Maar een jere ik go om de massa bij preadron. Dat had een verschil. Ze amai takja na puur tap krumanti tongo. Nangadron. En in volgde abchima me pri follow. Ja wawa mansan kan doen dit ete. Ja. Ja wa erni kan pri kan de zo ete. Ik zat aan te denken. En wel a mansa kod dape if ino doro man tamang ba pri in afkopri ino mafura olo. Wan sako kan go in de buurt dape. Wan chimbrara fu Kleibert. Abi tjunse fu asei dati. Ja, zo ja, aantal mensen kan go, maar het is onderhoud als je over je draagt over. Want alles slag san nak dape, mi kan tegi sa taki. Mi kan wakame yangenji met me vertalen nangam anu nangam futu nangam alasan me vertalen gi. Want aan switch sani. Maar de zijde met potdensan is op het wan apuku eigenlijk thema, maar den torde se tegi taki betere idee voorbereiden op het thema etegi dat ino laswe helemaal, want disi atrap winti e badju tak sande kong sande dum strenanging. Er is een vreselijke ziekte op deze aarde en dan me verwerken apista tide ini meteorologisch programma. Als ik kan chasome san nangemi. If uno arki sang den gralante teju, lekfa
Den bataki tang in DC ta ini ik va Bijbelse tekst dat o chibri. Maar dan chibri boom, chibri o kastra to chibri o moto do chibri so. Chibri wede den taki na di tata minoma kisa kumantene fema di aslobang ne ahankra jemponu di tata susabani slobang na hankra jemponu osa aksimisa wantak datete Ja. maar de wantak die ya chibri ede na abituete want dia tu bijito maar van ben chibri ede bonde bo kote ne kipura nga yeritu maar di tata tutabani slobang a chibri refi na hankra jemponu. Oké. Is er nog Allah die van oudheid uit, van Madeli Zalig? Er moet eentje zijn. Ik ga even kijken. Nee, er moet, niet deze. Nee. Dit is naar Pukuego. Er moet eentje zijn. Dan moet ik... Oh, Maar dat is moet goed zo even geselecteerd. Dan moet ik snel gaan sturen, denk ik. Maar dat is zo goed geselecteerd. Juist. Boven of na deze? We willen nog niet naar Ampoku. Ja. Ja, Even kijken. probeer even van mij. En het Timotak Bakkerhepping, een compleet verhaal om Is het alles deze? in één keer. Nee, je komt weer op die Ampoku. Oh ja. 1 naar 2. Die niet... Nee, je gaat naar Ampoku terug. Je moet Ja, terug. ik zoek naar die... Nee, je moet terug. Ja. Nee, we hebben ze al gedraaid. Niet 1, er waren meer. Van Delhi, mevrouw Madeli. Nee, ik heb ze niet. Het spijt me. Het hoeft je niet te spelen. Nee. Ik denk dat ik het hier moet hebben. Ja. Ehm, We worden al geholpen. Ja. Volgens mij is het deze. Daar komt hij. worden gestuurd door iemand. Nee, kan nooit. Ze speelde nooit reggae. Nee. Ze reggae wint die kamp op. Ja, dit is het. Maar dit is een tapkoromante, hè. Maar nou, bigi takje takjom. Arja sing is boom. Dis na twee braka buba lauka bada karen ganse masani kom. Goed luisteren. Geluid.
met nu dat mensen dus maar weer tap apoku te begin tappen naar juiste fasie. Akkoord moet tappen gaan. En dat laatste zien je wel nog een tap kormanti. Dus voor si prea la de predisi. Jou. Maar no sweet taki tak drape. Dus we liben jenes ma te go in taki 1 2 3 aladi en 1 jou als laatste 4. Ze mogen vragen, daarmee go in deze zin dat je want taki. Maar vooralsnog dat we go tapu dat van prefaninta beta chorobi. Juist. En dan saan pukutak dape. Dan nu kunnen we rechten apu. Ja, wat wil dat zeggen, Tabassi? Dat... Beter in een halve dop in de hand. Ja. Volgens mij, hè? Vogel in de... Ja, nee. Oké, beter een... Ik ga het bij die van die ei, toch? Dan een beter een half ei dan een lege dop. Beter een halve ei dan een lege dop. Ja, beter iets dan niets. Beter iets dan niets, dat wil het zeggen. Ja. Beter drief mis dong, beter kweti. Juist. Dus als je drief mis dong, dan is het toch wat. Dus meki mek moeite naar een situatie zo de, pref u dollars bandig lek not toen doe. Beter u roken naar ons refi, u jepus refi. Je ziet het ook, de president heeft opgeroepen, maar ook een ex-leider heeft opgeroepen. Ja. Ja toch? Dat beter u roken naar ons refi lek not noti. Ja toch? En tweede leiders die roepen op schrijven. En dat we praten ja samen. We praten dat samen. Dat was heel rakend. Ja toch? En dan ben ik partijdig. Maar ik nu om een situatie te stellen. Want ik had nog gewaarschuwd van dit komt op ons af. Ons slaat niet op. Ons doet dit, dat, u doet dat. Want dit programma. En je hebt toeverzag daarom moeten ze zulke programma's niet stoppen. Geestelijken moeten meer naar de studio. Dat is maar terwijl naar lockdown. Dat je toch troost kan geven. Het went op me vast. Want dit houdt duizenden mensen hier en buiten de grenzen bezig. Ze zien het live. Ze kunnen het steeds weer herhalen. Ze kunnen het meenemen en verfijnen en met elkaar delen. En zo je hebt affaire. Want het is irritatie, het lockdown. Je voelt je opgesloten. En dit is een heel belangrijke deel voor mijn vierde zo. En de opstanden komen. Nodig. Uitlaatklep, ja. En richting. Want richting. Je kan agressief worden van deze, van je gevoelens. Of van je gevoelens. Je kan en dan kan je dus regeren Mushitaki, dit is een wezenlijke bijdrage, geestelijke bijdrage dat ze maar hoor deze revi. Ja toch, op den duur gaan mensen een beetje vervelen voor bepaalde zijn. Ondanks het een goede initiatief zou kunnen zijn, met alle haakjes eraan. Ja toch? En aan de beslissen of kan bespreken aan de regering op bespreken. Aan de bedoeling no voor opasma aitapu, er is altijd hoop. Ko doe zo moest doen samen. Ko deel zo moest deel samen. U tjouwsref samen door a zware tendency. Daarom we pot dentori disi kong. En we meka tap winti e so rutaki. Mi kan feti ju, maar na gade feti ju. Want na gade lei ala feti. Ala boom boom feti. Tegen a didibri a ogrisan kong. En daarom apis van apuku kombe. Dat we gwana sefa ampuku. En dan vanaf een half uur dat we takanga densma. Me bedjes met te takade me kuta puur sautak jatide. Uno kango egitori u aksi. Efu abu egitori da u kontaking. U aksi da me piki. Pem no man piki motetak gogo sukens of nomino sabeng. Ja toch? U vraagt en wij geven antwoord. Ja. Maar u horen tap alini disi. Ja. If je belt, ik kost me, anomi kosi, ik doe is refi. Want vremusuta, ik denk, hij poepin gado fesa hora barke, hij pipo koinen fesa, want hij heeft het niet door dat hij omgekeerd. Precies. Dus anomi kosi. Maar ik probeer jou aan via mi fasi, chakomichu, en het is helemaal positief bedoeld. Mocht ik het aan verkeerde eind hebben, wangado dena tapu en was over me. Nobody else. Niemand anders. Agado san da tapu. Du alamalai begi tap onfasi. En ebosles taki no. Wans maka leer mi wansani taki. Itaka san so bradama anoso.
dan dati no abi trobi ma kon tak yo kosmi of mi mama di sofsa mi no denanga sabi soja mi danga les pechi sakafasi ik dwing iets af en dat is respect en ik hoop dat ik het terugkrijg. Juist. En daar wil ik wel aan toevoegen, ook die nederigheid die u aanhaalde in het begin. Ja. Hoe belangrijk is die dan? Kunt u dat uitleggen aan de mensen? Nederigheid moet je altijd hebben. Met de pet in de hand kom je naar het ganse land. Ja. Sakafasi nang alle speki. Daarmee te je begi, je moet je zachtzinnig en nederig opstellen en dan zal de geest jou verheffen naar hogere hoogte. En dat is niet in geld uit te drukken. Geestelijke waarde, geestelijke rijk zijn aan geest is mijlenver, lichtjaren verder dan het aardse. Ja. Want het laatste vers etegi toe, dat hij zal zij die zich verheffen boven het volk, of boven anderen, of denk de morsani, of vernietigd ding, of brokken in zakat tot niets. Ja. En daarom chibri ede. Aditata tata susabani a slobang na hankra jemponu di ya tibre ede na abituete maar fa ben jompo op een borso na ngeheri trebe kapen slachting so ik kan shooten naar de apokukant. Ja, dan gaan we naar... Na die timecheck, ja, dan gaan we met de mensen echt prima in discussie. Yes, dan gaan we nu naar... Even kijken... Discussie en tegelijkertijd prijsvraag. Mati Kong Nayu Osso. Ja, dat moet je wel hebben. Wawata mi wazimi kombu, wawata mi wazimi kombu. Ide wasopi mi dini mi kanta baliba. Kozo muedo, ule raba kone. Mianga bala noa, ide bala nene kode ringi. Abore baba moi, oto muelo, ole raba bole, pite ganyamine, sotani na ye mi bati ye, pite ganyamine, oto muelo.
Alleen taki di yere dape. Sang apapai tegi sang kamsa in ala daily bi. Taki tematika yoso, jenya nya fanya de watra dringi, du sagado takim du, maar no puri bere die aan soms mij kan vertrouwen, soms mij nog kan vertrouwen. Zo boeien doe, maar boene in een verwachta kondre. Die doe goed en ze niet om, want de wereld heeft geen dank. Dat nou of den taki. Pinte karmi na mineng, zo'n temi basiere maar minoyere. Soms, smai takala soort los aan vi. Maar no vergeti, want gado de, ashweri gado de, maar de wind is er naar de ancestors. Zij zullen daarover beslissen, niet jij. Dus zo kan Gomorra Faranga de Sandatan Herreis, hoe zie je die zalig meneer Balibra Zuidpot kon, later hebben we na Atrasifa Aliba, christelijk, maar Atan Awangado. Die ego dape minoshi, dens masambe, du winti nog, sens masan nobe, zij doe kerkie, draiko samange libi baka. Tanga no va heeft de niet. Kan dit tamara maar not de. We hopen wel dat dat zal komen. Ik zie een... Ik heb een vraag. Was het nummer nou precies op tempo of was het traag? Nee, eerst begint het zo. Maar hoort het ook zo traag te zijn? Ja. En dan, aan Poco eigenlijk, het eerste gedeelte hebben ze extra traag gedaan. Ja. Maar het tweede hebben ze op de juiste deur gespeeld. Apuku sa de peef no bigi. Awinti schreef je lukurak pemo vinden voor dat dansen. Awinti miere sa epoti als het netjes en op het juiste niveau wordt. Je hoort niet kwatiki toch? En het wordt zo goed gespeeld door die vaste mensen. Dat je gewoon een lijn en tik. Terwijl naar rikki. Maar het wordt professioneel gedaan. De man heeft nu alles wat sande meki alles wat man nu voor de poor aher sani. De poor anu alla prima nu. Dus goed dat u die opmerking hebt kunnen maken. Maar je gaat door een tra apoku zingen, want precies na die timecheck dat gaan we echt met de mensen praten en tussendoor word ik sani. Misschien man go mooi in als even. Daar komt nu Mine Premoro of kon iemand Epasagwe? Nee, poti dat fossi. Ja, hè? Pele mine pele moro. Shoot. Bakatra wanda wo. Dat is niet deze, hè? Nee. Pele mine pele moro. Juist. Ja. Dus ik heb hem... Toen was dat skretje in Gomorining. Juist. Nee, ik kan goed draaien, ze horen mijn stem. Ik kan er door tussen praten. Oh.
FM. Radio SRS Suriname. Interactief. Ik luister graag naar SRS. En u bent weer terug bij Majausu. Yes. Er is nog een laatste lied, hè? Kon mij compasseren. Draai die en dan gaan we in gesprek met de mensen. Nee, boven zo. Want van nu want heeft takje dan voor die meter. Trouwens, ik kan dat 2 uur langer die misspel 1000 smal. Maar ik moet nog ver terugrijden. Kon my pasagwe. Ja. Kon my pasaja. Domande na baka de wajen dum. Kon my pasagwe. Kon my pasagwe. Kon my pasagwe. Domande na baka de wajen dum. Kon my pasagwe. Kon my pasagwe. Ja, Tabassi Ramamagnak. Mag ik hier een vraag stellen over de Apuku? Ja, ik kom even. Ja. Laat mij dit alvast zeggen. Ja. Ik groet mijn beide zonen die nu naar mij kijken. Ja. Natuurlijk, mevrouw Melissa ook. En al de anderen die ons volgen van Volgens mij- Akata. Ja. Eze en Keetje. We volgen Tori toch? Jullie volgen papa. Want je zei vanmorgen, papa, if je een bossie, dat volgen we niet. En ik heb die bossie gegeven. En de Nigerianen hier zijn moeilijk. Ja. Zeggen we zijn jongens, we geven geen bossie hier. Zo klein zijn ze, 2 en 7. Oké. Ja. Maar ook wil ik aan alle andere mensen die een dierbare hebben verloren Ja. in deze tijd, vooral naar Asikisande, misap op pijnlijk dede. Mino dede nooit, maar kan den dede ooit een aantal lees ik ba, maar mi mek dede mee dichtbij in Osso. Dus misap op pijnlijk ade, no als man man dresa soror of tapa olo dat je, mi wan wens ding veel sterkte toe. Vooral de corona of patiënten die het niet hebben gehaald. Ook de corona patiënten die nu liggen, wil ik veel sterkte en hoe fit jullie be. Juist. Want ze We famiru tak nanga ding. Ja. Mi wan tak nanga ding masang ding tak de lasi de no lasi. Siki infetanging, feyanti infetanging en no biji feyanti kagron tapu. We shelek bacterie of like virus of wat dan ook, maar no dat ka unu na a tijdperk kona unu nanga en dibri. En hoe kunnen de mensen vechten? Bedoelt u met bidden? Bidden Ja. en de oplossing ook komen, maar ook we hebben de tools in handen. Juist. En ik wil ook de leed, mijn actie gaat verleed, een oplossing kon je de strafman
De man die de in de inrichting dat een situatie komt bij verlichting komt. If awa anu no mamek atra anu dwing. Maar on tap a toereikende hand tak mek a verlicht. If, want men tak den scoot basino wani, maar er zijn trappen die je moet bewandelen. If smano wani, dan mek de familie recht den tot. Want je mag een strook brengen, je mag immuunversterkende systemen brengen. Niet, wij vechten, wij hebben geen coronamedicijnen en zo. Maar ik denk doe dat niet. En we zullen antwoord geven. We zullen post na post als het moet. Maar zelfs de agenten die blootstaan en de militairen. Want wij weten dat velen de tikdressie voor kans versterken immuunsysteem. Dat zei dokter, hoe heet hij weer? Hij zat gisteren hier in het programma, heel mooi programma. Del Prado, no? Denk het wel. Volgens mij, je immuunsysteem. En wat doe je? Hij zei, je kan vruchten, je kan dit en dat. En als moxilemtje, paya, disenso, kawang, dat zijn het vruchten. Toevallig met moxitra natuurproducten kawang en eitro immuunsysteem. Ja. En if dat de toereiken en lantika opapassie, of de familie kan tak naar lanti, of lanti kan tak naar de familie, dat is kissing. Gratis. Omdat, weet je wat het is of je die nog voor kant die nog maar ziek nog maar zie die sapkaki dan als ziekje. Maar Tabassi, ik moet eerlijk bekennen, er zijn heel veel mensen die eten graag een zuurzak, maar een blad van een zuurzak, daar zijn ze bang van. Ja, maar we gaan dat niet naar daar kijken. Dat is niet, dit is mijn last moet zo toch? Ja. En te trucolelo ja. Mi pas aan kweki mi san srekami pa Fransandi. Atemi wan dei ai waka Latina strati. Da de young boy da ai waka kong tap wan dungur pasi leiding. So wan biji gotro da peto. Da ashiwan pier edema onder een stroompaal. En hij was voor niks bang. Maar attack moro ai go mora stak amandis aman sam shijano anu normal man. Op het moment dat hij besliste voor amane luke amai luka stroom a fire zo naar lok toe. Maar sak amano normaal. Eén sprong was hij aan de overkant. Weet je hoe breed zo'n goot is? Ja. Daar bij de Magenta. Eén sprong was hij erover. Maar terugkomen, want daar maar verdwijnen, kon hij niet. Dat was een biggie man, want hij vindt een bar op je konteking. Maar de te moro faraman sapta een bar op je daar konteking. Dus de trucole, niemand wil sterven. Iedereen wil naar de hemel, maar niemand wil sterven. Ik weet mensen die de dede. En we begi ja zo vanuit. Mek soms maar op wat hart. En de jua passie. Jia passie. If you anu no man doro mek asani. No wans man strijk na nga eer. Met de familie Arki. Omdat die smano werko tegen haar. Ik heb een goed gesprek gehad toen met de minister. Ik heb toen gisteren nog gebeld naar de directeur. Ik kon geen contact krijgen. Ik heb gebeld met ook andere soort mensen van de instantie, de justitie. Maar alles gaat volgt de regel. In een Amsterdam zomaar. Maar ze hebben niet negatief gereageerd. Maar er is een instantie die moet beslissen. En we willen niet voorbij voor de gezondheid zomaar gaan. Zo is het. Maar ze hebben niet gezegd nee, maar de familie mag ook mee. Ja. Wel, ze kennen me niet, maar ze kennen ieder. Als we dit krijgen, dan is het ook een safuji ding. Want ik weet ook nog, in Nederland duurde het ook lang voordat u mocht gaan, maar u mocht gaan. Ja, ik ben in Nederland ook in de zwaarste instellingen geweest van justitie. Ja. Zwaar bewaakt, maar ik ben geweest. Ja. En met 100% resultaat ben ik teruggekomen. Verschillende. Ja. Maar waarop ik wil komen, is dat hij van hieruit me probeert voor Jiwa Wenk. Omdat ik met mensen heb gesproken. Ik heb met assembleeleden gesproken. Ik heb met mensen gesproken van toppers. If akang mek uye pusrefi if mohana de matrahana de toe. Juist. Ja toch? Juist. Dat unetak offendressie uit. We gaan niet aan dat stukje van coronabeleid van de regering. Maar ajepi dat ook meteen naar benauwd toe. Zelfs. Ja. En soorten dat in hoe koede in de moeten. Maar het is ook gevaar voor de agenten die op je moeten letten. Want mensen dat school te brengen moet ik verlof. Of zodat die. Want
je ziet dat ding niet in een sheng. Maar kooli bapis dat ik ook naar apisi naar de. Ja, we gaan ik ook wil naar het de even mensen doorgeven. hier op de app. De mevrouw zegt, volgens mij is de mevrouw, bedankt voor de beterschap wensen meneer Maknak. Ik ben helaas ook positief, maar ik gebruik die Agronkan en ik voel me stukken beter. Sowieso. Het heeft zijn krachten ja. overal bewezen, mevrouw. Even En dan, ja, goede wijn behoeft geen krans. krans. Juist. Dus ook in het buitenland. Ja. Nu zijn we al bijna richting Iran aan het opgaan. Maar daar is geen corona dat ze het voor willen hoor. Ze willen het volgens mij voor een epilepsiegevallen dat voor veel komt in dingen. Want het heeft verschillende werkingen. Onderliggende aandoeningen. Ja toch? Klopt. En dat is onze reële, het moet uit toe op Bigis Madresi. Daarom met takken en jaso. Dan gaan we weer naar het thema terug, want de mensen willen weten van u, goedemiddag, wat betekenen die Aladi-liederen? Die Aladi Dat is wel een, daar kunt u heel veel antwoorden op geven. Ik ga ze uitleggen. Jawel, hè? Eén voor één. Ja. Oké. De eerste was Aladi Dusani Mishi. Ja toch? Nee, de eerste was Tata Aladi de Jere. Mi tata Aladi na yana. Azangama swao. Ja. Mi tata Aladi na yana. Azangama swao. Boei, boei, boei. Mooi zo. Die. Ja. Ja. Dat als je dat betekent, je bari jepi voor itata Aladi na een tap winti. Hij waka in een bliksem toe. Het komt van de planeet de Mante Sakak Motokong. Daarom zijn er andere met de mensen. En de elkaar naar een oorlogsschot. Maar op een bepaald moment de jaren mijn tante zien dat we boei sangama naar een oorlogsschot. Na te gong overweldig you. Gong schot is zoet nee tapant aan opete wang sabi gontori. Te no sab dipi fu kumanti sani. Dat je vader non tapu winti tu en a boy die jere asangama swawo a doromang fufanga den schot op die. Dan komt hij dekken met zo'n grote vleugels. En ik was engelen kwijt tapu. Dan heb ik alles voor of alles aan zijn drink voor lok toe naar jou of naar opete. Het heeft daarmee niks te maken. Het kan Aladi zijn. Ja? Het tweede ging over Aladi Dusani Mishi. ja, dat want dat je bent in doos benauwd. Ik laat het even horen, dan komt het weer terug. Yes. Sane. Oké. Dat is, je weet wat op je afkomt. Nek va sike kontapu. Nek va notu kan kontapu. Daarmee bar mi tata Aladi. Daarmee temi e wasi na, on trasot wasi. Yo shi wasi na nga wasi ma wasanga wasi atu. Dan me tegiat awintak meka dusani bika sane kong. Als we een beetje borsu mij katap mina motega je tak mino ma fetanga biji borsu mandati. Change mi mek mi to antrasani ko in mi volop mek a biji borsu man sakam gwanga baka en tot nu toe is het gelukt. Dus met tata Aladi dusani mi se daaraan geef ik dat Aladi nou een vet winti en im lukute Aladi dansi atap kurmante dans zo. Wie mij ziet het met vingers naar boven zo met het zijn geen vingers met sangar futiki. Omdat het vooroudergeesten zijn, maar vanaf Aladi zijn het goden. Goeden, juist. Ja. En zijn oorlogsgoden. En nog Zwitsani, ik moet op een fayade. If na zondag ik moet op staan, oké, dat wil ik even, adai. Maar alla de dans dan een kofu, eiland toe. Na affect. En ik wil verzoeken om voorlopig niet te bellen. Ja. Ja. Aladi na feti. Nou, vet gado. Dus even, ja. Nou, vet winti. Dus hij dans altijd naar een kofu. Naar Victorie. En de derde was? Dan denk ik deze van Majala. En na DT je prede winti dus ja. En nou... Deze? Ja. Ja, en daar zegt hij, Majala debo tutu eboro, tutu ebro, het is oorlog trompet, geschaald voor de oorlog. Teno demoro, van jama pila, van hora jamji, voor gwena feti horbakagi. Oh. Ja toch? We komen zo bij de telefoon. Ja. Dus maar actie voor leg dit aan uit, daarmee leg je even uit.
Ten no demoro. Fu jama wo fu jama pilat mi tata ladi. Dat we guafeti. En want tapkromanti bende en dat plan biji taki. Kan je die vierde, dat is een tapkro. Ja. Dat na vooroudergeest der tijdje, dat na één via in de winter diskong. En deze vooroudergeesten zijn met deze goden opgenomen, zijn daarin gestiet. Zegt een bepaalde boek van een bepaalde organisatie. En ik kon het begrijpen, zij begrijpen mij ook. Ze zijn verhoogde geesten die boven. Zij behoren tot de 144 zogenaamde duizend. Die aan Gods zijde zullen zitten. Want vele mensen vergissen zich daarin. Dit dag over de 144.000 die aan zijn rechterhand of wherever gaan zitten. Zijn het de baby's die het leven hebben gelaten toen kindje Jezus moest leven. Die zielen zijn gered. En die zijn de 144.000. Maar niet zomaar mensen. Want 144.000 Chimboy dede in principe Jezus. Weet je dat nog? Oké. Ja, de laatste Aladi. Ik hoop dat ik hem goed heb. Nee. Nee. Afrianga. Nee. Ze staan een beetje door elkaar hier. Ik weet al waar ik het heb staan nu. Dat is deze. Ja. Daar komt hij. Helemaal laten. Even helemaal. Niet die helemaal, hele stuk. Daar zag je, oya afre mayando, oya mi konfo mayando. Hafre tutu wani shimi dabra tutu mayando. Dat wil zeggen, voor oude geest tegi taki, barrio taki, no probeer vernietig mijn nakomelingen. Sami gwelibi na grondtapu. Want je kent mijn gramschap niet in Afrika wani shimi dabra. Je wil mijn gramschap zien. Je want shimi trutru atibrong. Mi flori, mi faya, mi ogri. Mi takru zei dat je want shi. Afrika wani shimi dabra tutu mayando. En dabra tutu wil zeggen mijn oorlogszijde. Als je peneel lafu dat vernietigend gaat zijn voor jou. Vanuit Afrikaanse afkomst. Dus na pionengere kondre winti, kumanti a jou. Daarmee ki a jou te atibrong. Malina bij Jim zo'n verhaal. Pater bij vroeger waren de mensen veel vroeger in een kerkie. De omu bij abua jou man bij looking. Dat bliksem barwa lezen tijdens zo'n kerkdienst. Dat a tap kromanti kis amang. A broko pater, alles aan pater dape. A poor pater crossing is king. Awera heerkap voor pater asani alasana aweri. Daar omtrekt een kap als je droomt over de paus of een pater met een witte, is het een tapkromanti. Omdat dit de moet of dape zijn verbindings voor ancestors en goden met onze goede heer daarboven. Zijn tapkromantis. Noem men dat of jou, asma. Juist. Heilig mens jou. Daarom wordt jou aangeduid, God, dat na tata jou, de mens, de almachtige, heer der heren, en jou kan daar winti, maar jou kan de asma toe, al-libisma. Dus dat zijn dan de liederen. En bij de Aladi en die ene tap kromanti daarbij. Maar alla den tap winti, Aladi, Bonwaku, Jisri, Opete, jou, Awese, en wam vergeet het is het wanneer Gisri, ja. Alla sebina je pre, maar er zijn 6 broers, maar a jou deleki
ancestor, dus Masambe Abding. Dat is verheven voorouder. Heel veel voorouders zijn mensen 7 broers. Daarom in pre alla sebi brada. Men begint niet eigenlijk van de pre no 2 euro a day of wat juri fout. In begin 10 euro maand if je kan pre alla sebi brada. Dus zo in een pre. Dan vraagt iemand op de app, wat is het verschil tussen een jou en die Aladi? En jou is een voor. Ik zeg het al. Precies, maar het is een aanzegter voor oudergeest. Dus maar zijn bij vrede, bij abding. Mag dat maar zijn ook verheven door een goedheid ook. En kan het tegen deze schrift trouwen aan jou? Ja. Maar het is verheven. Maar die Allah die is een godheid. Ja. Nou, winti. Maar jou, nou een tapioca. Dus een cabra. Jou behoort niet tot wintis. Het behoort tot de vooroudergeesten. Je moet ook kijken terwijl je ook eens maar van doet. Ayeko weti. En anebar ho nek obia. Omdat men hoort chromantie denkt men. Chromantie is een veelomvattende iets. We zijn bij chromantie is in Ghana toch? Ja. Dat zijn de mensen gewoon chromantisch. En vandaar komt het ook. Chromantie na gewoon wan cabra en hem shit akis asma hij doet die ha na York hij doet dat die. Okay. Overleden geesten, mensen. Geesten zijn al overleden mensen, dus verheven. Ja. Dan is er nog een vraag over die luchtgoden. Welke is de luchtgod die met een kleine houten papegaai danst? Welke van die 7? Ik heb nooit een luchtgod met een papegaai gezien, maar als je drinkt pokai, nou een tapwinti, ik kan de wala, ik kan de wang awese, ik kan de wang wat jou. Hij hangt van awinti wan toon in Serefi. Het heeft niet een speciaal taki sani. If iedereen bijvoorbeeld wat wana koetjes chesi, den wana koe, dan is op zeker dat ik nou jou kumanti toe. Is ook een van de sani of wat aladi kan charen Serefi toe. Bonwa kuyabi toe. Daarom mensen die ik stap kromanti naar deze soort ik heb het verkeerd gelezen. Er staat een houten pagaai, geen papegaai. Een udupari. Wat luchtgod? Met een udupari. En het lijkt me wel melk en azijn. Wat rawinti kan die naar een udupari. Oké. Zou pari naar lok toe. Ja. Ja toch? Ja, luchtschep. Nee. Nee. Meestal, als je share die hem dan gaat donderstong, met die meteor, dan is het wat anders. Ja. En de persoon is het ook helemaal eens met u, wat u heeft gezegd over het drumritme. De persoon zegt, Madeli meegemaakt met Blakabuba van Ali Brashuis. Daarmee ken mee. Misschien een idee van mij, maar ik vind dat je in tegenstelling tot nu het ritme van de drums beter kon volgen. Ja, dus daarom heb ik het gedaan. Ja. Daarom, en wawang kan worden de stel dis na ete. Wawang de ete. Ja. Wawang droman de san kan worden stel dis ete. En zo ze horen je probeert op ding de kosi. Dan in het tak next je lipsanso. Terwijl man de sami sap na ekte droman die de ete minste op leeftijd maar. Ja. Idu bong na ogri dogra bong apukuta kamotrem dogra taugri. Mamino dogri. Ik wil nog een bericht voorlezen. En voordat we ook naar de prijsvraag gaan kijken. De prijsvraag mogen ze schieten. Ja, goedemiddag meneer Ramon. Ik ben en heb respect voor jou Groenkang. Het helpt bro. 2 nichtjes van me hadden COVID laten in het ziekenhuis. Ik heb een moeder dat adres gegeven van het medicijn van u. Ze heeft het gekocht en gestuurd voor haar dochters. En de doktoren hadden gezegd hun longen zijn dicht. Toen ze het hebben gedronken, morgen ervan heeft de dokter gezegd hun longen zijn helemaal schoon. Waar ze zaak waren en in beademingsapparaten al waren verre staat nu. Zijn ze helemaal genezen. En ze zijn al thuis. Meneer Ramon, van hieruit vraag ik, maar de regering laten ze deze medicijn accepteren. Dus ik ben al bij de minister geweest. Hij zou weer contact maken. Ik heb niks gehoord. Precies. Maar ik heb gisteren naar de directeur gebeld. Hij zou me terugbellen. Heeft me ook niet want ik wil de mensen niet passeren. Nee. Ik wil niet hetzelfde verhaal krijgen zoals verleden meneer Bordeaux daar heeft gekregen. Juist. Ik noem zijn naam niet in een slecht ja, maar ik wil dat stigma niet krijgen. Ik wil dingen ordelijk laten verlopen. Maar we zijn paraat te desanet. If I wanna jepi mi gado mi masra, jep mek atra anu jepi toe. Want schaadt het niet? Of baat het niet, dan schaadt het niet.
Maar het, Ja toch? En regering iemand kan probeert te het vragen, wat zit erin? Ja. Wat zit in manja? Wat zit in kersen? Wat zit in dat? Te mok zijn wat aan vitamine C toch? Sandi in de wiri. Sandi in bita wiri. Sandi thea wiri. Na vitamine toch? Ja. Sandi in de weer samen potty. En je poet 1000, om een jaar ik bij je poet voor ouders. En laat me dat zeggen, meneer Del Prado was hier, dokter Del Prado. Ik ben bij de minister geweest van Volksgezondheid. Ik ben bij de universiteit geweest. Mijn medicijn is naar buiten geweest. Je had het meer over wat zit erin. Wat wil je weten wat erin zit? Mis me tegen daarin. You know, goman sekinangapis dat. Maar ik kan u wel begrijpen en volgen dat hij natuurlijk in een one-year halbak zeil. Maar dressie no de, dat meekutik sande aan de hand. Dat is Suriname toch een voorsprong op iets. Want Mexico kan ons aan dat Mexico heeft het uitgevonden. Dat heeft het uitgevonden. Ano Ramon vinden uit de Nasranang. Met takken zo vader mi durf takken. Ano mee van uit de Nasranang. Ano jullie moet vinden uit de Nasranang. Ana paf dat pe binnen vinden uit de Nasranang. Ana een Japanese kill of een Indie kill vinden uit de Nasranang. Het gaat om Suriname. Ko je poesrefi. Ko je seref van kans. Dat is mijn dedegwe. Ik wil dit programma niet gebruiken voor dit, nee. Maar alles wat slaat nu is COVID. Ja. En je moet ook daarmee in Gome Efi, Iwani, Jepi, Densma. En ergens moet ik een uitlaat krijgen, hebben best mijn carrière mee. Morgen 6 uur ben ik weer bij de BAM, een programma nu, live van onder Akata, Kampu, dan kan ik morgen vrij. Ja. Maar dat ik me kosisma, maar ik kan een beetje meer sociaal-maatschappelijk politiek uit de doeken doen wat je denkt. Maar het idee is, minowani yeretaki president Santoki dede door Sani. Maar minowani yeretaki Bashaki dape dede door Sando shele kwan gewoon Santo. Of apportisma dape bij dede on dat nou gewoon bij. Minowani yere onze vice-president dede door Sani. Maar minowani yeretaki zeg maar abuskondre padibetasi pasira papina pa adede omdat anobe absent. Ik wil het ook niet horen. Iedereen is te veel. Juist. Hoe kan de samen ongezond volk? En uno zit door politieke redenen. Gado neuro konanga pisdati. Gado judentus in anumekuro kanga ding. En voorlopig tangano if adresse jepi dausani. Uluku media. Met alle type soorten voor corona patiënten. Ik sta helemaal gezond. Met de alle fasie zonder misabi nanga misabi. Maar nooit met taki, ujemi, met dag uit, uchamgoin atoso en zonder maar. Ik ga het niet doen. En voor chamga atoso, mijn weer volledig alasani. Zowel desma sandangami. Want je mag niks uitdagen. God zegt, je mag de duivel niet uitdagen, want je kan niet op tegen de duivel zonder mij. Juist. En dat denk ik is er sabi. Ishak amasabi guashina takausan voor Sirikas de defos densnesi. Ja toch? Dus, maar ik heb het hier over het werk, men ziet het, men weet het. Morgen dus Goronjogo Taktori, maar we moeten even nog... Geen Goronjogo Taktori, het is gewoon onder Kampu Akata. We doen dat alleen om de mensen bij te houden. Vanaf 6 uur dan begeleiden onze kleintjes ons. En we zijn heel protocolair wat dat betreft. En dan we make houden me aangenaam bezig. Dus we stem bij Tamara Sonde lati. Heb ik nog één antwoord op de prijsvraag hier. En dat is... even kijken. De mevrouw zegt... Goedemiddag, het antwoord is Engele Ekoti Akrutu. Dus de engelbewaarder. Nee, dat is het niet. En de... En tegendeel in Takanga de Engel Ekoti Akrutu. Maar suma itaki. Zij kon kot Krutu. Asan no daga doere. Horibuno da kesi mine kargado chesi na odotaxo. Adalibis maar God zegt bed maar werk. Hij heeft systemen gezet. We moeten zo stoppen. Ja, dan dat waren de antwoorden. Dan ga ik het wel voor ze zetten. Na lanti ekot kurutu. If jou een boom doe maar een boom truma doe man, je moet share awardis van ook bij bigisma. Lanti, met de zeker ala buskondra, ala desma de sabi, ala den prenasma, ala den mandikisleri. Te den begi te wan pisen. Tak we na lanti, alek wan jury, Amerika abento. De Amerikaanse rechtssysteem bestaat zodat er geen geleerde advocaten in een groep daar gaan zitten om rechts te spreken. Nadat alle advocaten en ministerie, rechten allemaal aan het woord, dan is het een groep burgers die ze verzameld hebben. Een jury toch?
En die gaan goed luisteren en die trekken zich terug. En vanuit dat komt het, dat naar lanti. Dus na een volk, een volk ekot kurutu, een volk de elkaar lanti. Zijn de omstanders en dat is democratie. En op den duur, hoe mek lanti kota kurutu, bijvoorbeeld if adressie moest komen bij in een strefasiki, if ze moest komen forever. Of een of andere manier strana om make haast weer lassie gwe. Het gaat om levens, elke seconde, elk moment. If na you bent done dat people winning, is op zo'n takje las blo. En een adressie, ons zegt dat een adressie ving. Maar if u ziet die zei jeppie. En weet je wat zo frappant is? Mensen uit de medische wereld, mensen uit de politionele wereld, mensen uit de militaire wereld, mensen uit overal, mensen die standaard zijn, of de centras makong, die gebruiken adressie voor tamboen. En dan je ding, maar dan heb je trasma. Alles maar vrede, die kwam beslissing. No strana sani, mi beju, o jepis ma onoluku minaf kisning. Ik hoef geen enkele onderscheiding meer te krijgen. Mi boon van mi de, ik heb zo'n onderscheiding. Aduku disi. A shall disi. Nanga weti di meweri. Weti fan kuminiya blama nou yere. Bodu fada goro fanga puri obi tu fakese for du bobi. Ugita nina bobo, ugita na yenwa. Tamara 6 euro. U kan follow me live FB kunye akata. Tap ondro kampu mi de. Na houtveer. En mi alles maar odi ohoru schrijft naar de regels voor Gralanti. Zijn Potti zijn nieuwe regels, COVID-maatregelen. Samen president en minister-president Potti. Ik word ietsje pittiger wel hebben. Dan niet 3 weken, maar dan ietsje pittiger. Maar zijn Potti me kuro kan dat die lukupe wodoro. Want alles aan jou man kisilik feiwani. Arki saden teju en u volgt den sandati. Alles maar in akkoord met beju, u volgt de regels, sa Gralanti Potti. En of dat monde nou een day, ze ima go bij sani, dan om de beurt weer gwa strati of om eens mij komt naar bakka in de rij. Want dat kan ook een hele obstakel brengen. Yes. Men moet goed letten daarop. Morgen hoort u daar meer over. Oké, abong. Barobla. 20 juni aanstaande is het Vaderdag. En vader maakt u blij met gezondheid. Een gezond cadeau-ideetje is het Agrunkang Vaderdagpakket. Agrunkang, de kracht van het groene kruid. Een 100% natuurlijke boost voor uw superheld. Bel en bestel nu uw Agrunkang Vaderdagpakket op telefoonnummer 862-3721. Dat is 862-3721. Uw Agrunkang Vaderdagpakket bestaat uit 1 tumor- en prostaatremmer, 1 weerstandverhogende kruiden thee, 1 vitamine C+ en een extra Vaderdag cadeau. En dat voor slechts 400 SRD. Nogmaals, u belt en bestelt op 862-3721. Voor meer info bezoek de webpage op www.agrunkang.com. Agrunkang, de kracht van het groene kruid. Product van het Binti Instituut Kudier Akata uit de hand van